Een lidspad van het dorp werd het rjochts van de drokke N358 en de squallen leidt correct aan de andere kant. Dus maar in de spits moeten de band de dik stekken. En daar balen de ouders van. Ze kunnen daar net alleen overheen steken, maar zie je zelf dat het gewoon een eerste stuk terug, dus we moeten maar eens heel lang wachten voordat we er overheen kunnen. De provincie vindt ook dat het je beter kan. Dus betochten ze een plan met de slogan Uterwijk veiliger en vlotter. De trekkers moeten op de nieuwe paralleldiek en een nieuwe opvonden zorgen dat het verkeer vlotter het dorp uit kan. Maar gewoon orden geneerd in het plan. Want het verkeer gaat misschien vlotter, maar daardoor wordt het net veiliger. Een opvonden maakt laat het verkeer sneller doorstromen als een rotonde. Dus als het verkeer sneller gaan bloedt, maar dat die band krijgt wordt nou uit door die rotweg heen en dat die band in afstand inschatten kennen, krijg je ongeluk. Dus komen gewoon orden in actie en een beter plan had ik op bedacht. Gewoon een fietstunneltje bouwen. Nou is het nog zaak om de provincie toe te zoeken, want die moet het betalen. Het plaatselijk belang zit erachter. We hebben een actiecomité, we hebben squallen mee. De gemeente hebben mee, de lokale politiek hebben mee. We bezieken ook de provinciale politiek voor uw zaak wat te krijgen. Dat mensen toch inzorgen dat het oormaat is dat het nou op elkaar staat. 30 juni presenteert de provincie de nijbouwplan voor de dik. En dan willen de Surhuizemers de provincie duidelijk maken dat er een eind komt aan het oerstekken van de N358.